Ik wil net graag van jullie aandacht voor het feeste. Oostreek, die Stuurpark 2, word nie op hierdie baan gespeel nie. Dit is geskuif na Noordskool se Beerta en dit sal half. Meneer Van der Zee van de bank. Ik heb lang gewacht om te schoppen. Oké, Ria. Sorry, Paul, Jelle. Help forward, help! Stuk! Help forward! Kijk, Lennart, kijk, kijk! Daar komt Jopper, Hardloop vorentoe, die zijn toch niet! Kom hier! Pas op! Blijf uitzaam! Help hem! Help hem! Maar luister. Dat is mijn kleedje. Wat is zijn naam? Karel Duizend. Oh, sorry Karel, sorry. Maar dit was daarom een mooi skoop. Dit was een mooi schoen. Van die bal! Scheidsrechter, tijd is gestreden. Hou op dan. Kijk pas. Yes.